Marta Malta, een begrip in volleyballand naar het zien hier topsport. Maar ik herkent toch haar patiënten in het Antonius ziekenhuis. Ik heb soms wel eens patiënten die, jij bent toch die volleybalster? En dan zijn er niet eens mensen die specifiek volleybal volgen, maar die gewoon Omroep Friesland af en toe kijken. Ja, dus dat is wel gebeurd, ja. Marta Malta werkt nou dus nog in het Antonius ziekenhuis in Snits, maar ze verhuist naar het Martini ziekenhuis in Greens, waar ze op de intensive care werken zal. Ik wil eigenlijk de opleiding tot spoedeisende hulparts gaan doen. En IC-ervaring is gewoon echt een pre als je dat hebt. Dus dit zie ik als een tussenstap. In die tussenstap wordt naam heel waai het seizoen. Jouw dat geen skeve gezichten bij teamgenoten bijgelijks. Ik heb geen enkel geluid opgevangen van dat mensen zeggen van goh, jezus, nou dat kan je niet maken en waarom halverwege het seizoen doe je het er niet. Maar dat komt ook denk ik omdat ik voor dit seizoen heel duidelijk aangegeven heb bij de TC en bij de trainers van ik wil best nog een seizoen doorgaan, maar ik weet niet precies hoe en wat met mijn werk. Stel als ik een kans krijg halverwege december of zo, of ik kan in opleiding of ik heb een nieuwe baan die ik heel graag wil. Ja, dan kies ik daar misschien voor. Ik heb 3 goede middenmensen en daar is Marta één van. En natuurlijk heeft Marta de ervaring, misschien een stukje meer talent. De drive hebben ze alle 3. Dus ik denk dat we dat goed kunnen opvangen. Ik hoor wel allemaal dingen zoals dit komt dan nu en interviews en nou ja, op de website aankondigingen van afscheidswedstrijd Malta. En dan denk ik, oh ja, dat is inderdaad zo. Het gaat inderdaad mijn laatste wedstrijd zijn. Ja, als we gewoon die 3 punten pakken, dan is het voor mij een geslaagde avond. En dan verder maakt het me niet zo uit. Je neemt afscheid van een belangrijke speelster. Het is een mooi moment. Je geeft Marta Malta de publiekswisseling, haar publieksmoment. Ja, dat heeft ze ook verdiend. Gelukkig kon het ook. Het was wel even spannend natuurlijk op het eind. Zo van ja, gaan we het wel niet doen. Ze stond achterin. Dan is Elle voor haar in die positie. Dus ja, uiteindelijk heb ik toch besloten om het te doen. Ja, super. Het gaat zo snel eigenlijk ook dan allemaal. Maar dat is fantastisch. Het is ook heel leuk voor Petra dan weer dat ze dat doet. Nou Marta, het zit erop. Ja, het zit erop. Dat is wel gek. Ik weet niet of ik het al helemaal besef. Maar ik ben in ieder geval heel erg blij dat we wel gewoon gewonnen hebben. En ik vind het echt fantastisch. Al die reacties en ik weet eigenlijk niet goed wat ik van moet zeggen allemaal. Het is zo overweldigend. Ja. Je stiert er redelijk nuchter in, vooraan. Maar ja, dan gebeurt het je alweer en dan wint zo'n wedstrijd, een moeilijke wedstrijd. Ja. En dan komt de ontlading in de felicitaties en de cadeaus en dan gebeurt er toch wat met deze coole kikker, hè? Nee, dan gebeurt er zeker wel wat. Dit doet me heel veel. Dat is zo leuk, al die mensen die voor je komen kijken en die reacties vanuit het team en vanuit de staf. En dat vind ik echt fantastisch. Vanuit de club, het is allemaal, iedereen leeft zo mee. Dat vind ik echt, dat doet me wel echt heel veel, ja, absoluut.